Nou, wat ik zelf hier goed aan vind, is dat er meer elementen van onze regio belicht gaan worden. Naast alleen maar het feit dat we heel veel mosselrestaurants hebben in Filipijnen, wat natuurlijk geweldig is. Maar er is nog veel meer te zien. En dat is precies wat de historische vereniging en de dorpsraad in het Mosselstadje willen. Er zijn namelijk nog heel wat historische plekjes te ontdekken. Daarom is er een wandelroute van een kleine 2 kilometer uitgestippeld langs al deze bijzondere hotspots. Dus we hebben verschillende van die borden natuurlijk in Filipijnen. En je ziet hier een QR-code staan, rondje Filipijnen. Dus als ik dan mijn smartphone pak en ik ken die QR-code met mijn telefoon, dan word ik hier naar de website gestuurd van Route U. Dus dan klik je door naar die route. Nou, I agree. En dan kan je hier zien dus historisch rondje Filipijnen. Wat kun je tijdens deze wandeling allemaal ontdekken? Hier de kerk, is echt een prachtig gebouw. Het is ook een monument. Maar we hebben bijvoorbeeld ook het Spuikompark. Dat is ook leuk om te zien. Dat was ook historisch gezien een belangrijke plek voor de mosselvisserij. En we lopen ook langs het kanaaltje. En bij het kanaaltje staan nog een aantal informatieborden waarbij de geschiedenis van Filipijnen wordt uitgelegd en de geschiedenis van het kanaal. Als je mensen naar Filipijnen zou willen halen voor deze wandelroute en deze keer niet voor de mosselen, wat zou je ze aanraden om het eerst te bezoeken? Nou, ik vind de markt van Filipijnen over het algemeen wel een mooi plekje. Maar als je Filipijnen zou bezoeken voor de eerste keer, dan zou ik zeker zeggen, begin hier. En dat geeft je denk ik toch een goede indruk van het dorp en wat we allemaal te bieden hebben hier zo. Dus pak je smartphone en trek je wandelschoenen aan. De QR-route ligt op je te wachten. Persoonlijk vind ik het een geweldige plek, maar ik ben er ook super trots op dat we natuurlijk al die ondernemers hier hebben. Met de mosselcultuur en deze prachtige restaurants onderhouden. En dat daardoor zoveel mensen hierop afkomen. Het is natuurlijk wel toch een uniek pareltje op dat vlak, denk ik. En ja, daar hou ik wel van.